Nou, Hij stiert er. Van harte lokwensen. Gefeliciteerd, hartstikke mooi. Mooi. Geweldig. Ja, super. Dan gaan wij je eigen dorpsbelang. Aan de keukentafel van Steenstrawei nummer 1 in Eelsum zitten 3 nijbakken bestuursleden van Dwarpsbelang Eelsum. Een unicum voor het dorp, met zo'n 134 inwoners. Want in de historie van Eelsum wie er nog nee een dwarpsbelang. De oude hier is er wel vaker sprake van geweest van jongens, maar wie net een dwarsbelang had. Nou goed, we hadden dan 2 buurtverenigingen en wie pakt het op? Nou, toen hebben we zijn dat we daar een onafhankelijk bestuur boven hadden en die moet het oppakken. Nou, en verleden jaar zijn we per 1 januari 2021 we dit opstarten en sinds 1 januari 2021 is het dorpsbelang Eelsmer. Dus we zijn er tegen trots op. Eelsum is een uitgestrekt dorp onder de reek van Dokkum, maar joert daar nog een protte landbouwbedrijven en mooie viergezichten. Het bestuur is ervan overtuigd dat dwarpsbelang echt een meerwaarde hasil. Net iedereen is lid van de buurtvereniging. En als er echt meer belangrijke dingen binnen die onder water komen, dingen spelen bijvoorbeeld, dan kunnen wij daar als bestuursleden meer vanuit een helikopterview naar zien. Goede contacten onderhouden met de gemeente of met andere belangenbehartigers. En wij vinden dat heel belangrijk dat we dat vanuit een dwarsbelang doen. Er zijn heel veel andere dorpen die een dwarsbelang hebben. En het wordt ook op prijs gesteld door de gemeente dat wij dat organiseren hebben. Waar denkt dat de 2 buurtverenigingen met de komst van dwarpsbelang nou wel opdoeken kennen, had het never slijpen mis. Buurtverenigingen die blijven intact. Want wij gaan zelf net met bloemkes bij zieke mensen del. Dat het wel heel mooi onder de dwarsverenigingen oer. En dat had dan eigenlijk een hele mooie meerwaarde. In het jaar 2018 werd de naam Eelsum voor het eerst broekt. Een dorpje dus met een lange historie. En met ook nog echte Eelsumers die het hikken en tijn binnen in het dorp. Met een specifiek karakter, Saskind. De Eelsumer is realistisch en wij proberen altijd op die manier met om te gaan. Rustig type. Nou ben je import, je komt zelfs vanuit Limburg van vroeger. Ben je ook al al Eelsumer? Ja, ik viel mij zeker Eelsummer. We hebben de nodige dwarpsfeesten meemaken. En zoals je wel jaren proberen ik de Friese taal mooi tentoon te spreiden. En dat gaat me goed hoor, hier en daar. Dus ik viel me echt een van de gemeenschap.